Why are you crying, Cole? I want to go to my mommy. You wanna go to your mommy? Zia, where's Zia? Can you peek? En nu krijg je Zia? Panda, what? You want to watch TV? But you can watch TV later after school. And then, Elias? Why, LJ? Besok jou ma. LJ nie van skool nie? Jou ma geseer. Krampet. Pas dit seer wys vir my. Yes, we're going to see me. Daddy is. Next one! Hey? Next one! Next one! Wat krijg wat zijn het is geweest voor? Oké, oké. Is je oké? Hij zei, wacht voor jou op te houden. Ga hij op of vast? Het zijn malen dan. Daddy!